we so dearly won. De vriendschap tussen Nederland en Canada komt zeker niet van één kant. Een Canadese veteraan uit de Tweede Wereldoorlog, Sidney Frost, componeerde dit vrijheidslied om Nederland te bedanken. Sinds een paar jaar schrijft hij zijn memoires over een tijd die zijn leven voor altijd heeft veranderd. 1939, I was in high school in St. John, New Brunswick. We knew war was coming. Everybody wanted to join up. Some for the reason they wanted a little excitement, but most of us realized this was a turning point in the world crisis, you might say. Unless we went in then, Hitler was going to take over the world. That's what we felt and believed in. In de tijd dat de Duitsers Polen binnenvielen, ging Sidney naar de middelbare school. Engeland en Frankrijk stelden Duitsland een ultimatum. Terugtrekken of de consequenties aanvaarden. Deshalb innerlich nicht zu uns gehört. Maar Duitsland gaf geen krimp. 2 dagen later, op 3 september 1939... verklaarden Engeland en Frankrijk Duitsland de oorlog. Dat was het begin van de Tweede Wereldoorlog. Een week later sloot Canada zich aan bij de geallieerden. Toen Sidney van school kwam, meldde hij zich in 1940 aan bij het Royal Military College. 2 jaar later sloot hij zich aan bij de Princess Patricia Canadian Light Infantry en ging daarmee naar Sicilië. The greatest day in my life. So I've been working toward it for almost 3 years. And here I was joining my own regiment in the front lines, and it was a great day. Maar de mooiste dag van zijn leven werd al gauw zijn ergste nachtmerrie. I was scared to death, but you don't show it. You learn not to. Inside, you're in turmoil, of course. But after all, you're a leader. I was being paid then, I think, $5 a day to be a lieutenant. You have to live up to this and be an example to your men. Italy is a very mountainous country. And what the Germans would do, they'd get up on a mountain on top, and we then had to attack them going up the mountain. What chance do you have? So it was a long, laborious process. It took us from Sicily. We landed July the 10th, 1943. We finally ended up in Florence in February of 45. So all that long time, we were fighting Germans, pushing them back a little bit at a time, suffering terrible casualties because they were in front of us and above us. Net als Sidney Frost schrijft ook de Canadese veteraan Philip Pockello zijn memoires. En net als Sidney vond ook hij dat het zijn plicht was om in dienst te gaan en tegen Hitler te vechten. At that time, I was 22 years of age, and it was the thing to do. And each day, that list was getting longer and longer. Boys who weren't coming back, and you sort of get the feeling that you have to make a contribution. Phil nam dienst in de Royal Canadian Air Force. Na een lange, zware training werd hij in augustus 1943 naar Engeland gestuurd. Maar toen hij aankwam, moest hij nog een tijdje wachten voordat hij zijn steentje kon bijdragen. I thought I was ready to go on squadron at that point, but it was not to be. Actually, I was another 8 months before, in training in Britain. I didn't realize that you had to have a crew, and you had to bond with the crew, and you had to change your way of living, their thinking, because you were in a different country. And after 8 months, then I went on squadron. In Nederland begon de oorlog op 10 mei 1940. Duitse troepen vielen van alle kanten binnen, hoewel Hitler het land een jaar eerder tot neutrale mogendheid had uitgeroepen. Op 14 mei stelden de Duitsers een ultimatum aan Rotterdam. Geef je over, anders bombarderen we je. Hoewel de Nederlanders zich overgaven, bombardeerden de Duitsers Rotterdam toch plat.
Op 21 mei 1944 vloog Phil Pacello naar Nederland voor zijn derde missie. De Duitsers hielden het land inmiddels al meer dan 4 jaar bezet. Phil had er geen idee van dat zijn derde missie tevens zijn laatste zou zijn. The Germans had a very elaborate system on the coast of Holland. We knew we had to cross the coast of Holland and go over Holland and into Germany. The Germans had their fighters based, and they had what they called the Bieber bunker in Oostfurne. They were able to detect various aircraft, and they used to zero in on an aircraft, and then they bring the fighter in to within 600 feet.